Sahasto, de zinnenblommen nog neersjoen. Ik ben benijd. Voor Ik ben benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet jouwt hielkje haar oordeel. Ik kom je aanrieden en ik ben helemaal verrast dat hier een Van Gogh tentoonstelling is. Ja, Ken ik je een echte Van Gogh verwacht je? nou, het ben geen echte Van Goghs. Ze liet je er wel heel erg op. Toen hij begon met schilderen van Gogh, toen kreeg hij synthetische verf uitvoeren. En toen we hebben wel bang, dat schreeuwde zijn broer Theo, dat de kleuren veroordeeld zouden op termijn. Oké. En dat is ook gebeurd. Dat kun je hier heel goed zien in deze twee werken. Dit is eigenlijk, zodat het nou voen is, ontroffen is. Dan kun je zien dat hier alweer toch fletser als in dit werk. Want er zijn mensen maar aan de gang geweest, specialisten, die het pigment uit het oude werk namen van hem en onderzocht. En met de geavanceerde apparatuur hebben ze het opnieuw op kleur gebracht. En dat is wat hier in het gebouw zocht. Hoe het eigenlijk bedoeld had. Dit is dus het origineel. Ja, dit is nou ontroffen hem, maar trof het opnieuw. Dat is ongelooflijk. Dat zou ik herkennen. Dat zou ik, nou ja, teken zo'n kringloopschilderijtje. Ja, ik zou dat nou net zo gauw ophangen. Nee, die meisjes zullen er geen blied bij. Nee, het zit in donker, het is maar heel weinig licht. Dus op zich gaat het wel heel goed schilderen. Want Daar zou ik dit dan komen, ik dacht net nee, maar nee, het is net echt fleurig. Ik ben alleen maar, waar ik dit wat. Ja. Van al het werk wat ik hier zien heb, spreekt mij dit wel het meeste aan. Ik vind het mooi fleurig. Ik heb begrepen, het is van zijn laatste periode in zijn leven. En het zegt toch een beetje de fleurige kant, denk ik wel wat in. Dit zou ik dus wel boven de kachel heen kennen, denk ik. Van Gogh is toch bekend dat een man, die hem zelf het eer afsnijden. Hier haast eigenlijk zijn hele oeuvre. En dan kun je zien hoe zijn leven wie en hoe er als schilder daarin groeide. Ja, ik vind het wel verrassend dat je het aan te treffen hier in Drachten. Ik vind het wel een aanrader.